Staan zo. Ben je er klaar voor? Ja? Lastig vast. Is er een toverklokje? Want ik krijg mijn hand niet los, Gif. Zit ik vast? Oh! Kom eens hier. Laten we kijken of we een toverklokje hebben. Misschien jouw navel. Nee, hè? Kom. Dat doet het niet. Zitten we nou vast? Nee. Kom. Blijf staan. Misschien jouw knie. Nee, ik zit vast. Ga staan. Kom. Ik heb het al.